We zijn vandaag in het bijzondere Sluis voor de tweede avondmarkt. Wat is anders dan vorig jaar? Het is iets warmer, dit. Er is terug meer volk ook. Dit, ja, massavolk. Vanmiddag hebben we eventjes regen gehad om 3 uur, maar niet veel. En het volk loopt er nog. Dus ik hoop dat ik kan werken tot 10 uur vanavond. En lopen de zaken goed? Ja, ik mag niet klagen. Cas, wat is jullie beste gerecht voor deze avondmarkt? We hebben heel veel lekkere gerechten, denk ik. Maar dan toch het beste uit de zee. Dat is eigenlijk een selectie van verschillende vissoorten. We leggen er allemaal op dorade, zalm, makreel, rode poon. Voor 2 personen. Dus ja, op zo'n mooie avond als dit is dat wel gezellig en heel lekker, denk ik.